Sinds lange tijd weer vrolijke gezichten bij start oesterseizoen. Het is donderdag 19 september. Dit is Zeeland Nu. Oestersector durft weer te investeren. Politie schiet verdachte steekpartij neer. En was er nou een aardbeving in Zeeland? Dag dames en heren, nieuwe kansen, maar ook uitdagingen. Die ziet de oestersector voor de komende jaren. Dat bleek zojuist bij de aftrap van het nieuwe oesterseizoen in Ierseke. De oesterbranche had het afgelopen jaren zwaar, maar ziet de toekomst weer iets positiever tegemoet en durft daarom ook weer meer te investeren. World of Oysters is een samenwerking tussen oesterkwekers uit verschillende Europese landen, zodat er vanuit Ierseke verschillende types oesters verkocht kunnen worden. We krijgen steeds meer vragen van onze klant naar een breder assortiment oesters. Dus we willen een mooie Zeeuwse hebben, maar ook buiten het seizoen van Zeeuwse willen ze weer andere soorten hebben. Of meer soorten tegelijkertijd op de kaart hebben. Dus vandaar dat we die vraag van de klanten proberen te voldoen. Door problemen als het slakje de oesterboorder en het herpesvirus heeft de oestersector zware jaren achter de rug. Dat is een van de redenen dat de World of Oysters is opgericht. We zien wel dat we door die verbreding van verschillende soorten dat we toch onze handel konden blijven behouden. Maar het is nog steeds wel omgaan met de oesterboorder en met andere problematiek. Maar er liggen genoeg kansen. Dogen verkoopt zijn oesters niet alleen in bijvoorbeeld Nederland en België. En dankzij die internationale afzetmarkt levert het gecentraliseerde werken van de World of Oysters voordeel op. Je ziet echt wel dat bijvoorbeeld ook in Azië, maar ook in andere landen, zelfs ook in Nederland, dat de klanten gewoon vragen van hey, kan je tegelijkertijd die Ierse, die Franse, die Portugese en die Zeeuwse oester bij ons afleveren. Zodat we niet al die kwekers of al die handelaren individueel moeten benaderen en ook alle transport niet individueel moeten verrekenen. In Ierseke is verslaggever Remy op en neer. Ja Remy, eindelijk weer eens echt vrolijke gezichten daar. Ja, het is vrolijker dan de afgelopen jaren lijkt het. Want het is natuurlijk een hele moeilijke tijd geweest. Hè. We hebben er veel over gehoord. Het herpesvirus, de oesterboorder, hè, dat slakje dat de oesters opeet. Ja, moeilijke tijden voor de kwekers, maar het blijft een onzeker beroep. Het is een moeilijke sector. Je bent afhankelijk van de natuur. Veel regels, dat blijft toch een gevoelig onderwerp. Maar de man die het beste weet hoe de vlag ervoor hangt binnen de oesterbranche is Kees van Beveren. Hij is de voorman van de oestersector. Meneer van Beveren, wat zijn er vooruitzichten voor komend jaar? Is de periode van kommer en kwel een beetje voorbij? Nou, dat durf ik niet direct te zeggen, maar er is wel perspectief. Want we hebben nu een vergunning om op 50 hectare oesters te gaan kweken in de waterkolom. En waar we tot nu toe op de bodem kweken, kunnen we nu ook in de waterkolom kweken. En we hopen dat dat wat soelaas biedt. Ja, dus er gloort iets van licht aan de horizon? Ja, voor die 50 hectare al dus nog lang niet genoeg. Als je dat echt beroepsmatig en bedrijfsmatig goed wil uitbaten, dan zou je wel naar een oppervlakte van nog 200 hectare erbij moeten. Nu hebben we warme zomers gehad de afgelopen 2 jaar. Daardoor ontstaat er meer oesterbroed en veel larven. Dat zou een positief teken kunnen zijn, waardoor er meer oesters kunnen groeien. Is dat ook het geval? Ja, dat klopt helemaal wat je zegt. Door het warme weer is de broedval goed. Op de Oosterschelde en op de Revelingen is dat redelijk tot goed, zeggen onze kwekers. Dat zegt nog lang niet alles, want door die oesterboorder die je net noemde en ook door het herpesvirus zie je dat weer een heleboel van dat broed vaak verdwijnt. Dus we moeten echt afwachten hoe zich dat ontwikkelt. Nou, je hoort het Mirjam, het is afwachten hoe het zich allemaal ontwikkelt. Want ja, we zeiden het al, het is een onzekere tijd en een onzeker beroep. Ja, maar ook niet onbelangrijk. Hoe zijn de oesters dit jaar? Heb jij ze al gegeten? Nee, nog niet, want officieel zijn ze er nog niet. Zometeen hier achter mij staat een grote witte tent. Er zijn mensen nu aan het luisteren naar wetenschappers van de HZ. Die onderzoek aan het doen zijn naar hoe te leven met de oesterboorder. Zij gaan in gesprek met de kwekers bijvoorbeeld hoe zij het beste samen kunnen werken om die problemen op te lossen. En daarna gaan we met z'n allen aan boord van de Ierseke 100. We gaan een stukje varen en dan worden de eerste oesters opgesleept, zoals dat zo mooi heet. Ik weet dat sterrenkok Edwin Vinken aan boord is van de Kromme Watergang. En die maakt verschillende bereidingen, dus ik vermoed dat ik er vanavond nog wel eentje, misschien nog wel meer ga proeven. Fijne avond, Remy, dankjewel. In een groot deel van Zeeland boven de Westerschelde zijn gisteren trillingen gevoeld. En veel mensen dachten aan een aardbeving. Maar volgens het KNMI was daar geen sprake van. Wat er dan wel de oorzaak van was dat rond 12 uur 's middags schuttingen klapperden en koppen thee trilden op tafel, is onduidelijk. De meldingen die bij ons zijn gedaan komen van alle Zeeuwse eilanden, behalve Walcheren en Zeeuws-Vlaanderen. De politie heeft geschoten bij een aanhouding vanmiddag in Middelburg.
In een woning aan de Prinses Beatrixstraat was iemand neergestoken. Dat ging om een medewerker van Emergus. En bij het oppakken van de verdachte van dat steekincident vuurde de politie een kogel af. De verdachte raakte daarbij gewond. Ook het slachtoffer van de steekpartij is met spoed naar het ziekenhuis gebracht. De Rijksrecherche onderzoekt of de politie terecht heeft geschoten. De Avontuur is weer thuis in Goes na een grondige opknapbeurt op een werf in Harlingen. Het is de enige overgebleven Zeeuwse rivierklipper, een zeilend vrachtschip met 2 masten. Die masten moesten vandaag nog overeind gezet worden met de hand door de vrijwilligers van de Avontuur. Het schip is maanden weg geweest en is flink onder handen genomen. De bodem is er helemaal onderuit gezaagd. Dat betekent dat er 38 meter bij 6,5 meter staal onderuit is gekomen. Die is helemaal vernieuwd op de werf in Harlingen. De watertanks zijn vernieuwd, vuilwatertanks, schoonwatertanks, trappen. Hij is nu helemaal leeg beneden en we gaan hem van de winter helemaal weer opbouwen. En dan gaat komend voorjaar de Avontuur weer varen als partyschip. Geen booster of botsauto's, maar een bootjesmolen en een dierencarousel. In Brouwershaven staat een historische kermis. En dat is voor de kinderen even wennen. Want de zweefmolen, ik dacht dat die omhoog zou gaan, maar het is natuurlijk van vroeger, dus dan gaat hij nog niet omhoog. Ik mis wel wat. Het is niet zeg maar zoals in Zierikzee dat er van alles is. Booster en postauto's en zo. Het doet me ook echt wel denken aan vroeger. Nou, en dat is precies de bedoeling. De Stichting Cultuur en Erfgoed wil Brouwershaven terugbrengen naar de tijd dat het een levendige voorhaven van Rotterdam was. We hadden hier, ik meen, iets van 30, 33 kroegen, een paar huizen van plezier, er was veel hotels. En de kermis was sinds jaar en dag echt beroemd eigenlijk. Kunstmatige meren die Zeeland beschermen tegen de zee. Dat is het gewaagde idee van Rinus Platschorre. De bevlogen ingenieur kennen we als man van de oud-commissaris van de Koningin, Carla Pijs. Maar Platschorre heeft zijn eigen agenda. Hij is bezorgd over de stijgende zeespiegel en trekt door het land met zijn boodschap. Wij zijn nog de generatie die echt de kracht van het water hebben meegemaakt. En we weten tegenwoordig ontzettend veel, maar we voelen weinig. En wij hebben het gevoeld. Rinus Platschorre was nog maar klein toen de ramp van 53 toesloeg in zijn dorp Kortgene. Hij zat dagenlang op zolder met amper eten en drinken. En die gebeurtenis blijft hem bij. Wat het betekent dat stukken beton van tonnen zwaar kilometers ver de polder in geslingerd worden. En je zit er middenin. En dus maakt Platschorre zich ongerust over de zeespiegelstijging. Vertelt hij op symposia en bijeenkomsten, zoals deze met oud-studiegenoten. Al eerder is geopperd om eilanden voor de kust te bouwen. Maar Platschorre heeft een plan om er dijken en meren van te maken. Zodat de golven kilometers uit de kust op nieuwe dijken slaan. Want de kracht van de golven is gevaarlijker dan de zeespiegel. Bij ons hier, bij de eilanden, Zuid-Hollandse en Zeeuwse eilanden, komt het in zijn volle kracht overal tegenaan. En dat ga je afremmen. Je gaat dus de Noordzee hier voor de deur enorm kalmeren. Zulke plannen kosten natuurlijk miljarden euro's. Maar de meren zouden ook veel opleveren voor de visserij bijvoorbeeld. Voor de aquacultuur, voor de recreatie. En bijvoorbeeld met getijdencentrales. Dat heeft zo'n capaciteit van zo'n 1500 megawatt. Dan kunnen er 2 kolencentrales dicht. Dat scheelt een ongelooflijke hoeveelheid aan CO2 die niet meer uitgestoten wordt met die kolencentrales. Volgens Platschorre laat de overheid het allemaal een beetje op zijn beloop. En is die bereid om eventueel Zeeland op te offeren in de strijd tegen de zeespiegelstijging. Dan moeten we dus in de laaggelegen delen van Nederland, moeten de mensen maar verhuizen. Nou, wij vinden dat geen optie. Wij denken dat het juist zo is dat we onze naam als waterbouwend Nederland weer geweldig in de wereld kunnen vestigen als we inderdaad in de aanval gaan. Want het gaat niet om ons, het gaat om onze kleinkinderen die straks met een kering zitten en een dijk die niet hoog genoeg is. En wat dan? Ja, die trillingen waren al mysterieus. Deze foto is dat ook een beetje. Hij is genomen in Den Osse vanmorgen bij de zonsopkomst. Heel fraai. Vandaag was het wel zonnig, zo nu en dan, maar er trokken ook veel wolkenvelden over. Morgen zijn die wolkenvelden verdwenen. Het wordt een zonnige dag, 19 à 20 graden. En in het weekend wordt het zelfs nog warmer.
Zometeen na het nieuws Zeeuws meisje, #gelijkheid. Er wordt hard gewerkt om de grijze jurk op tijd af te krijgen voor de fotosessie. Het is echt gewoon geweldig om aan een project te werken wat de community ondersteunt, wat voor gelijkheid staat en ook nog eens nostalgie opwekt bij anderen. Kijk, en nu moeten we even kijken wat nou leuk is. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond. Dag!